Boys, zijn we weer. En nu gaan we zeggen bekendmaken, ja, wanneer die giveaway gaat sluiten. Ja? Gek, hè? Maar, de zaak is, die giveaway, ja, die gaat over 2 dagen dicht. Ja? Dus, maar er zijn zat mensen die gereageerd hebben. Weet je, daar ben ik echt blij mee, zeg maar. Ja? Maar ik heb ook heel veel schrijfwerk en troep. Dan weet ik, dat komen we allemaal voor jullie, weet je, dus ik moet even uitzoeken. Ja, er zit best wel veel werk in. Dus en dan, in het weekend, dan ga ik al die namen en zo allemaal opschrijven, weet je wel. En dan maandag doe ik het op de post. Dan heb ik dinsdag even ten huis. Ja? Dus bij deze, zeg maar. Maar mijn broer, of tenminste, mijn neef wil ook wat tegen jullie zeggen. Heb je? En hij meldt maar. Dus, laat maar, want dat was het, zeg maar, ongeveer. En ik heb ook, de giveaways heb ik daar zo achter. Die ga ik niet als jullie dat zien dan. Ja? Dus. Oké, we gaan even verhuizen. Want ik krijg een beetje warm in de graf in hier. Kijk hoor. Stoeltje bij. Ja, joh. Oké. Nou, kijk jongens. Hier, ja, zie je hem? Het is pakket 1. Alleen maar nog wat dichter doen en die naam erop. En deze ook. Pakketje dicht, naam erop. Klaar. Kijk. Wil opletten. Dit is het shirtje. Waarmee ik naar Spanje ga. Die heb ik zelf laten maken. Hier, 8 jaar bier. Even kijken. Nou. Ja. Kijk eens. Spotlas. 2015. Nou. Stop, hè. Het is een beetje warm, die grafmasker. Heb kijk. Nou, dit is de achterkant. Kijk hè. Kijk eens. 8 jaar bier. Zo wet. Maar ja jongens, zoals ik heb gezegd, ja, die komt zo snel mogelijk naar je toe maandag. Je kan nog liken, abonneren, delen, ja. Dat is nog over 2 dagen. Dus donderdag gaat die dicht, ja. En dan ga ik ermee rommelen. En dan krijg je maandag of dinsdag. Dan heb je sowieso al de dinges. In het weekend, nee, luister nou. Nou raak ik zelf in de war. Godverdomme. In het weekend worden 2 winnaars... bekendgemaakt, zeg maar, ja. En dan maandag op de post, dinsdag bij je thuis, knallen en niet ouwen en wegwezen. Ja toch? Later jongens, bedankt. En de tyfus. Mazzel!